Komend seizoen toer ik langs verschillende theaters met de unieke voorstelling Sander omarmt. Een ode aan de vriendschap gebaseerd op jouw vriendschapsverhaal. Wil jij iemand die je lief hebt bedanken of een hart onder de riem steken? Dan is dit je kans. Bemachtig snel een ticket voor een van mijn shows en stuur je verhaal in via sanderdevisignier.nl/sanderomarmt. Tijdens deze avond vieren we de vriendschap met nummers van mezelf en die van anderen. Wellicht zet ik jouw vriend, vriendin, moeder of een andere dierbare op het podium in het zonnetje. Ik hoop je in het theater te zien.